Druiven. Vandaag gaat het over druiven. Het woord komt 77 keer voor in de Bijbel. In de Bijbel symboliseren druiven rijkdom, overvloed, welvaart en vruchtbaarheid. Niet alleen identificeren wij weinig macht van druiven met het bloed van de Christus, maar druiven worden ook beschouwd als een van de symbolen van alle gaven van God aan mensen op aarde. Belofte van overvloed. Een van de grote beloften die de Heer aan de Israëlieten deed na hun uittocht uit Egypte, was dat het land waar hij hen naartoe leidde overvloedig aan vruchten was. Welvaart. In Numeri horen wij dat de druiven een duidelijk bewijs waren van de vruchtbaarheid van het land, zoals God had beloofd. Inderdaad, God komt zijn belofte na. Zonde. Zure druiven zijn een beeld van zonde in het Oude Testament. Zonde lijkt goed, maar laat een slechte smaak in de mond achter. Hier wordt mee bedoeld dat de kinderen moeten lijden voor de zonden van hun ouders. Oordeel. Het mislukken van een druivenoogst was het bewijs van God oordeel. Het planten van een wijngaard en er vervolgens niet van kunnen genieten was het lot van het zondige Israël. Goede vruchten. Jezus is de ware wijnstok die zijn volgelingen helpt om goede vruchten te dragen. De goede werken en daden van de volgelingen worden vergeleken met druiven. Laat ons bidden. Genadige God, U hebt ons land vruchtbaar gemaakt door verschillende vruchten en ons rijk beloond met een goede oogst. Zegen onze boeren dat hun werk erkend wordt en dat ze een terechte beloning mogen ontvangen.